gaat u eventjes met mij. Geachte aanwezigen, voordat we gaan beginnen, wil ik vragen uw mobiele telefoons allemaal uit te zetten. En met name namens Tante Didi, Ronnie Junior en mijn moeder. Alleen van Aloysius Sichem en van Ronnie Rens wilde ik onmiddellijk aannemen dat het ook prinsjes waren. Maar hij was het vooral die altijd zei, wanneer er weer zijn kennis ons was ontvallen, dat we in blessuretijd leven. Wel, het definitieve eindsignaal heeft nu geklonken voor een bijzonder mens, een bijzondere vriend. Maar hij heeft zijn wedstrijd gewonnen. En laten we troost vinden in zijn nagedachtenis. Hij blijft onze Egidius en we zullen hem heel erg missen. Hij rustte in vrede. Sterven is opstaan. Sterven is overgaan. Van bestaan naar leven. Sterven is geen afscheid. Sterven is niet weggaan. Sterven is opstaan en wachten op je geliefden die straks ook zullen opstaan. Ayo Roman Grandi, bedankt voor alles wat je voor mij hebt gedaan. Je weet dat ik je nooit zal vergeten. Hij was niet alleen, zoals hij in vele weblogs wordt genoemd, een begenadigd journalist, maar in zijn jonge jaren ook een geweldige basketballer van wie bekend was dat hij onder de basket altijd trefzeker was. Altijd branden. We wie op elk moment van de dag. Tijden deden er niet toe. Altijd bij hem terecht, want hij stond altijd voor je klaar. Als ik bezig was mijn mail te lezen en weer eens hard aan het lachen was, dan wist mijn vrouw Marita hoe laat het was. Ronnie? En dan toch maar voor de zekerheid die mail deleten. Ronnie, veel mensen weten het niet, is ook voorzitter geweest van de Surinaamse vereniging GPF, waar hij ook met hart en ziel gewerkt heeft. Maar ik heb vaak tegen hem gezegd, ook toen we afscheid namen van Robin, ja, maar Robin is er nog, dus je moet, die weet het, je moet altijd blijven communiceren met ze. Lieve oom Ronnie, dank u wel voor uw liefde, maar vooral dank u wel voor uw aanwezigheid in mijn leven. Voor altijd in ons hart. De lieve groetjes van Pompel, Johannes Mimati, onkel en mami. Op een unieke wijze willen wij, de nichtjes van familie Mansang, afscheid van u nemen. Middels enkele symbolen die voor ons gelijk aan u staan. Herinneren de gezellige familiedays rondom de voetbal. Curaçao was niet uw geboorteplaats, maar uw Isla Stima. Curaçao rouwt vandaag ook. Oom Ronnie, uw liefde zullen we nooit vergeten. Uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden. Las campanas de la iglesia suenan tristes
y pareces personal, también te dicen, vaya conmigo, mi vida, vaya conmigo, mi amor. ¿A dónde vayas tú? Yo iré contigo. Enciendes de preguntarme, Padre. Mi voz escucharás, tu valor mío. Pensando cómo estará, correr siempre a ver, adorar antes de par, feliz te esperar. Si en tu corazón yo voy, a donde quiera. Vaya conmigo, mi vida. Vaya conmigo, mi amor. Vaya conmigo, mi vida. Vaya conmigo, llegó el momento ya que se pagaron el silencio del corazón dice no suspirar. Vaya conmigo, mi vida. Vaya conmigo, mi amor. Las campanas de la iglesia suenan triste y parece personal también te dice. Vaya conmigo, mi vida. Vaya conmigo, mi amor. ¿A dónde vayas tú? Yo iré contigo. Después de ser tus planes, haré. Mi voz escucharás, tu sabor mío. Pensando cómo estarás, poder siempre haber, adorar despejar, feliz será. Si en tu corazón yo voy, a donde quiera. Vaya conmigo, mi vida. Vaya conmigo, mi amor.